De klokken van de Sint-Marcuskerke in Jinsum lieden op snij voor het laatst. Er komen te min parochianen naar de Eucharistievierings. En dat is de reden van het bisdom om de kerken uit 1965 te sluiten. Joet weer de laatste tjenst. Een trieste dag voor de meeste kerkengangers. Trieste, heel triest. Echt hier. Zuur, heel beetje gewoon heel wel. Want wat docht dat met jou? Wat leidt je van jou? Ja, ik ben hier geboren en getogen. Dan liggen de scholen, katholieken, al die kerkentjenesten. Dat valt me nog nooit uit. De laatste Eucharistieviering waard lieden door bisschop de Korte van het bisdom Ljouwert-Greens. Ik vermoed dat er bij velen van u althans de zon in uw hart niet schijnt. En dat is ook te begrijpen. Zeker voor de mensen van Jirmsum zelf die hier vandaag zijn, is het voor u een hele zware dag. Omdat na zoveel jaren deze kerk als kerk voor de weekendliturgie wordt gesloten. Eén keer in de 2 weken op Tongetemoorn is nou de Mariakapel bij de Tjerke Iepen. Het kerkengebouw zelfs wordt mogelijk oornomen door de dorpscorporatie. Dan kan het gebouw bijgelijks nog gebruikt worden voor begrafenissen. Toch wordt er Joet een punt zetten en dat komt hut aan. De mensen komen hier op momenten die wichtig binnen in hun leven. Dat er een been geboren is, of een huwelijk, of wat er in verstaan is. Dat zijn heel ingrijpende momenten in een mensenleven. En dat is wat een kerk maakt. Hè? Net het gebouw, daar gaat het net om. Dus dat is een ruimte waar mensen dat alles in beleven, dat die er, dat we daar net mee komen, dat heel erg zeer. Ja.